Vandaag in Orlando en Glen. Gaan we vertellen welk hotel dat we gekozen hebben? Ik zal het laten kijken, hè. Want... Ja, ja. Ja, ik ga geen 30 graden chocomelk, warme choco drinken. Het is toch 19? Ik weet het! Weet je wat iemand zei? Wat nu weer? Weet je wat fijn ze vindt aan ons? Ik ga eerst de tafel afvegen. Kijk eens hier. Het ligt hier zoals ik gisteren ben thuisgekomen. De koffer opengegooid en wat ik aan had, ligt klaar om in het wasmachine te gaan. Ik ben weer moeten gaan werken en ik ben thuis sinds gisteren avond, maar het was eigenlijk nacht. Het was, goh, ik denk wel 2 uur toen ik thuis kwam. Vlucht had heel erg veel vertraging, dus ik heb wel wat vertraging opgelopen daardoor. Dus dan heb ik geen zin om alles nog uit te pakken en om alles weer netjes in de kast te hangen en in de was te doen. Dus dan gooi ik het ook daar maar gewoon neer. Met als gevolg dat ik dat nu wel moet doen. En ik heb eigenlijk van alles te doen vandaag, want ik ben een paar dagen weg geweest voor werk. Dus nu moet ik echt wel weer mijn tijd inhalen, stap voor stap. Sneller gaat het toch niet. Dus deze mogen ook in de was. Die mogen we dus hierbij gooien. En nu zou ik eens heel lief aan Orlando moeten vragen of hij die was wil doen voor mij, want hij heeft de was al gedaan deze week. En toch wil ik die dingen ook eigenlijk zo snel mogelijk gewassen hebben, want ik heb die terug nodig. Zou hij dat willen doen voor mij? Bon, dan hebben we ook nog de multimedia, de laptops. Dan moet ik even naar kantoor gaan. Want hier heb ik mijn laptoptas maar neergegooid deze nacht. En daar zitten ook nog wel wat lekker dingen in, denk ik, van tijdens het vliegen. Want ik vlieg natuurlijk alleen met handbagage. Dat is veel makkelijker en ik haal het maar een paar dagen, dus dat is ook altijd wel voldoende. Dus nu even nog de laptop terug installeren. En ik moet dat nu eigenlijk meteen wel doen, want ik heb ook meteen een vergadering. Dus... we gaan gewoon door. Tasje koffie erbij en dan zullen we de dag wel doorgeraken, zeker. Ik heb het al aan Orlando gevraagd trouwens en hij wil mijn wasje doen. Het is toch een lieve, hè. Zelfs komt hij ook wel in de vlog, maar ik ga eerst even de call doen. Ik zie dat ik hier heel wat mails achter sta, dus laat ons dat allemaal eens even bijwerken. Mijn meetings doen, nog wat klaarzetten voor ons YouTube-kanaal ook natuurlijk, voor jullie, dat we onze vlogs kunnen geüpload krijgen. Dus vandaag is echt zo'n dag even weer allemaal bijwerken, alles weer op orde zetten. En dan hebben we nog wel wat updates voor jullie om te delen in verband met Disney. Want de beslissing is genomen, dus daarover gaan we jullie straks alles nog vertellen. Maar dat ga ik wel pas doen als Orlando erbij is. Dus, eerst focus, eerst werk en dan het plezier. Voilà, het eerste deel is al gebeurd. We zitten al aan de lunch. En ik hoorde borden en ik ruik eten. Dus ik kom naar beneden. Ah, ik ga eerst de tafel afvegen. Ah. Mogen we mee? Ja. Maar ik ga daar, want het is wonder boven wonder. Het is heet. Ja. En je ziet, de zon staat lager. Dus nu komt die volle bak op het terras hier. Dus anders eten we daar, als het minder warm is. Maar het gaat niet. Begin oktober en zo heet. Ja, ik vond het te morgen eigenlijk al, ja. Toen ik buiten kwam. En je bent vannacht teruggekomen. Mm-hmm. Ik was lang opgebleven en ik ging het licht uit doen. En het was nog warm. Ja. Het was kei warm buiten. Inderdaad. Het koelde niks af. En ik zag op het weerbericht van de nacht geven ze nog 20 graden. Deze nacht koelt het niet af onder de 20.
Amai. En voor hier is dat wel extreem veel. Het lijkt wel echt dat we het slechte weer al gehad hebben. Zoals ik een paar vlogs geleden ook al zei, zo met die regen toen. Ja. En toen zei ik ook misschien dat dan een heel mooi najaar wordt. En het blijkt zo echt te worden. Ja. En ik wil toch eerlijk zeggen ook, na de... ik weet natuurlijk niet wanneer in de montage dat dit komt, maar ik wil de mensen bedanken voor de fijne woorden. Ja. Voor mij terug op te beuren na dat vreselijk pluk daar. Het onkruid. Het onkruid. Dat we inderdaad alles goed moeten overwegen, maar dat we niet te snel conclusies moeten trekken. Want dat we op een heel fijne plaats wonen. Dat klopt, hè. En dat klopt, hè. We wonen op een hele mooie plaats, maar ja... Het moet te doen blijven, dat is het. En ik heb ook inderdaad altijd fijn op geantwoord dat je moet blijven oriënteren van als er zich een kans voordoet. Ja, en we staan erachter, dan moeten we die gewoon grijpen. Zo zijn we ook, hè. Dat hebben we toen ook gezegd. Hè. We zien wel waar het leven ons brengt. Ja, dat is heel filosofisch. Ja. Maar dat is ook. Het is toch zo. Ja. Kijk, we hebben een bloemetje. De mensen herkennen die bloem niet meer. Die plant, weet je maar waar die komt? Van de fiestas in Pinosso. Van de nachtmarkt, zei uw ma toen. Weet je nog? Mijn ma had toen ook al wat gedronken. Hè? Ja, ik denk dat iedereen toen wel. Dat is die bloem die gratis op tafel stond, die we mochten meenemen. Ja, en die heeft een moeilijke periode beleefd, maar hij is erdoor. Hij heeft terug bloemetjes. Ja. En nu ga ik graag eten, want ik heb heel veel honger. En hier staat het lopend buffet klaar, of was de bedoeling? Oh. Van deze uiteenzetting van etenswaren. Ja. Letterlijk een uiteenzetting, maar ik moest gewoon... Ik heb graag overzicht, dus we moeten dat gewoon allemaal naar daar meenemen. Hè. Het is voor onze vaste lunch. En het gaat smaken, want... Zo ik heb het al een paar dagen niet meer gehad. Zo, en dan plooien we dat been. Ah, wat wilt jij van fruit? Want ik heb voor u nog geen stuk. Oh. Want de meloen is op. Ai. We hebben mango in de aanbieding. Top. Dus mango, pruim of een perzik? Doe maar mango, dan doe ik de pruim na de middag. Ja. Als 4 uurtje. Ja. Zo. Gaat dat in 1 keer lukken? Zo. Kijk, zo. Maar ik kan ook dingen dragen, hè? Ja, maar het moet toch terugkomen voor het brood. Ik zal het brood wel meebrengen. Ah ja, en vergeet geen handdoek, hè? Ook nog. Ja. Amai. En je weet het al, we doen altijd een toastje daarbij. Voilà. Kijk, dat gaan we meenemen. De handdoek, niet vergeten, de handdoek. En ik zal ook de muziekbox meenemen. Dan kunnen we ook nog een gezellig muzieksken opzetten. Daar is het al, hè. Goh, zeg, hey, maar dat is eigenlijk ongelooflijk wat een verschil van weer, hè. Gisteren stond ik echt koud te lijden toen ik de trein moest nemen op dat station en het regende. En er was heel veel wind. Het was echt alle ingrediënten van herfst. Dat is toch gek, hè? Wij zeggen altijd op 2 uur tijd vliegen, of 2,5, dat een wereld van verschil kan zijn. Echt, maar echt totaal anders. Het is... Dat is geografie. Ja. Hè? Ja. Ah, wel, kijk. Dan, het buffet is aangekomen. Ja, we kunnen eraan beginnen. We kunnen... De handdoek is er ook bij. Dat is goed. Oké, smakelijk eten. Bon provechi. De borden zijn leeg, dus dat zal dus willen zeggen dat het weer op is, hè. Of je hebt alles weggegooid, dat kan ook. Maar nee. Nee, nee. Alles is weer op. Dus we gaan alles opruimen en dan moet ik terug gaan werken. Maar ik ga toch nog even de tijd nemen om jullie een update te geven. Want we hebben beslist. Hè? Van wat? Naar Disney te gaan. Ah, ja. Ja, inderdaad. Gaat het de volgende vlog al zijn dan, dat we vertrekken? Of, nee, nog niet. Er zit nog wat volgende tussen. Volgende week, hè? Volgende week, ja. We hebben ook beslist welk hotel, hè? We hebben beslist. We hebben heel veel advies gekregen van jullie. Ja. Ja. En dat stond er niet tussen, hè, welk hotel dat wij... Nee. Dat heeft niemand niet gezegd, dacht ik. Nee. Oh. Allee, heel het buffet terug naar binnen. Allee. Er is veel wind. Wel was. Maar het doet wel goed. Gaan we vertellen welk hotel dat we gekozen hebben? Ik zal het laten kijken, hè. Want... Om te kijken. Ja. Ik vond het wel een hele zoektocht. Allee, nee. Het is geen hele zoektocht geweest, want we kennen het eigenlijk al wel heel goed, omdat we er heel veel keer zijn geweest. Maar het is prijzig.
Zoals altijd natuurlijk alles in het leven. Er is niks meer goedkoop. Dus we moesten kijken natuurlijk wat is het budget en wat zijn de opties voor die periode. Dus, zo gaat het altijd. Zo gaat het altijd. En tegenwoordig, vroeger was dat niet. Vroeger zat het ontbijt er altijd inclusief. Maar ja, spreek ik wel over een jaar of... Hoe lang zou dat gelezen? Dat 8 jaar? Daar heb je flauw idee van. Ja. Dus nu moeten we dat allemaal apart bijboeken. En dat komt er allemaal bij. Ja, maar wat wilde nu eigenlijk zeggen? Dat wij uiteraard heel goed naar het budget hebben moeten kijken wat we gingen boeken. Dat wil ik zeggen. Ja, en dan is natuurlijk het Orlando en de Orlando en Glenn discussie altijd. Glenn wil kiezen voor datgene wat het meest gezellig is. En voor Orlando zijn de centjes ook heel belangrijk. Hè? Ja, maar ik wil ook wel van sfeer en gezelligheid. Dat klopt. Dus we moesten een goede mix vinden en zeker in Disney. Want we hebben dus uiteindelijk beslist om te gaan in het herfstseizoen. We hebben getwijfeld met kerst of herfst. Maar we hebben herfst gekozen. Ja, want kerst staat nog van alles op de planning en dat zullen we nog wel weten horen. Dus daarmee dat dit nu beter uitkwam. Ja, en dan hebben we natuurlijk ook nu al leuke dingen om voor jullie te tonen. En ook wel omdat... Ja, het is natuurlijk super dat hier heel mooi weer is. Laat dat duidelijk zijn. Maar we missen wel een beetje het herfstgevoel dit jaar. Ja. En we dachten, dan gaan we dat daar eens opzoeken. Goeie match. Ja, het is dat. En we weten nog, dit hotel heeft ook een open haard. Ja, ik vond het ook een mooi matchen met de herfst. Het is daarmee. Dus ik heb het geopend, kom maar kijken. Mogen we het zien, ja? Ja, kom maar kijken. Mogen we het zien, ja? Ja. We gaan naar de Sequoia Lodge. We gaan naar de Sequoia Lodge. Naar de Amerikaanse natuurparken. Ja. Dus mensen die het niet kennen, het ligt wel rond het meer van Disney. En eigenlijk ook in het park. Allee, ik bedoel, in het hotel. Ja. Het is een hotel van Disney. Dus we kunnen te voet naar het park gaan. Daar ligt het eigenlijk bij. Dus ja, en dan kwam eigenlijk dit het beste qua sfeer en beleving en prijskwaliteit. Ja, en laat vooral duidelijk zijn, we willen leuke vlogs gaan maken daar. We willen jullie natuurlijk Disney laten zien, we willen jullie het hotel laten zien, maar we willen voornamelijk heel veel sfeer laten zien. We willen echt mooie herfstvlogs gaan maken, helemaal in Halloween-thema, met pompoenen, warme chocolademelk, dikke jassen aan, regen. Nee, liefst geen regen. Alhoewel, het zou de sfeer wel compleet maken natuurlijk. Maar zo heb ik het in mijn hoofd. Dat is het idyllische beeld dat ik nu in mijn hoofd heb. Denk je dat het ook zo idyllisch gaat zijn? Ik weet niet of dit het zo idyllisch gaat zijn, want ik ben inderdaad de weersvoorspellingen aan het bekijken voor Marne-la-Vallée. Ja. Dus, ik zal even een update geven. Wanneer vertrekken we? Op. Allee, welke dag? Dan kan ik vanaf die dag even de voorspellingen. Maandag. 1 uur zon. Wel 19 graden, dus het is niet bar koud. Ah, nee, dat valt goed mee. Ja, en 15 graden s'nachts en 1 druppeltje regen geeft hem. Oh, dat is goed. Maar wel met 1, dus het gaat zo, ik denk zo... Herfst zijn. Grijs. Ja, dat is toch goed? Ja, ja, dat is ook goed. Je wou toch herfstweer? Herfstsfeer? Herfstsfeer. En dan dinsdag wordt het prachtig. Ja? Ja. Dus het geeft hem 2 uur zon. Wow. Ja, maar we gaan van 1 naar 2 uur. Dat is verdubbeling, hè? Ja. 18 graden, dus ook niet bar koud. Oh, nee. En ook 1 druppeltje, dus dat valt mee. En din... wacht. Nee, ik was even verkeerd. Excuseer. Oh. Zondag geeft hem 0 uur zon, 2 druppels regen. Maar dan zijn we er niet. Het is pas maandag. Woensdag is het 17 graden, geen regen, maar ook geen zon. Dat vind ik goed. Dus kijk, voor ja, het bewijs. Dus, ja. Heel goed. Ik ben daar blij mee. Zijn je daar blij mee? Ja. Ja. Denk je dat je daar een chocomelk van kunt gaan drinken, van die temperatuur en die regen? Ja, dat kunt altijd. Ja, maar ik ga geen 30 graden chocomelk, warme choco drinken. Het is toch 19? Ik weet het! Je zegt, dat kun je altijd, dat kun je niet altijd. Ja, dat kun je wel altijd, maar dat is niet even... Wat een zever, alstublieft zeg. Mensen, lieve deugd. Weet je wat iemand zei? Wat nu weer? Weet je wat fijn ze vindt aan ons? Dat meisje?
dat we ons altijd elkaar laten uitspreken. Ja, bij deze had ik het toch heel moeilijk. Dat bleef duren, dat weerbericht. Ik moet toch allemaal apparatuur hebben, de mensen, dat je dat onder mijn kerstboom moet kopen. Wat nu weer? Weerapparatuur. Ja, dat is goed. Ik zal naar Jacot bellen, dat ze mij kan helpen en advies kan geven. Jacot is fan van ons, hè? Ja, daarmee, ik zeg het toch. Bel me naar Jacot. En nu? Wat moet je nog allemaal weten? Hier. Niks niet meer. Hier, een hapje en een drankje bij het haardvuur staat er. Ja, kijk. Ja, hier. Maar heb je er zin in? Heb je zin om de herfst te gaan beleven in Disneyland? Ja, ik heb er zin in. Okay. Want het is zo lang geleden. En, maar wat ik nog wel een klein in het ongewisse blijf. Maar ik heb gezegd dat jij dat moet beslissen. Gaan we met de vlieger niet. Gaan we met een auto of gaan we met de trein? Ja. Dat is de big question. Ja. Dus laat het maar eens weten in de reacties wat jullie zouden beslissen. Met de auto of met de trein. Het is een kleine 1500 kilometer rijden van hieruit. Hmm. Dus 15 uur met een auto. Of met de trein ben je 12 uur onderweg. Maar het is natuurlijk een pak duurder. Maar ligt aan mij, want we kunnen ook de vlieger nemen. Maar ik wil dat absoluut niet, want ja, je weet, ik ben zo bang in de vlieger. Ja. Dus die optie willen we nu eens een keer niet doen. En ook dat zou niet simpel zijn, want ik heb al gezien, er is geen rechtstreekse vlucht van Alicante naar Charles de Gaulle. Ah, nee? No. Oh. Wel naar Parijs, maar dan staat er nog in Parijs. Oh, ja. Ofwel moet je vliegen van Alicante naar Barcelona en van Barcelona naar Charles de Gaulle. Dus eigenlijk is de vlieger ook geen goede optie. Mm-hmm. Dus de trein of de auto. Dus ik, we moeten er nog over praten. Ja, want ik vind de trein wel gezellig. Dan heb je ook uitgerust. Daarvoor zou ik het willen doen. Ja. Want weet je, het is druk geweest met werk. Ik wil er niet altijd blijven herhalen, maar het is toch ook een hele rit weer. En dan is het ook vermoeiend. En dan ook Disney is heel vermoeiend. Natuurlijk superleuk en al, maar je wilt toch het optimaal kunnen genieten. Ja, en je moet ook voorstellen, als we uit Disney komen daarna, dan moet het weer 15 uur een auto in. Of als je dan relaxed een trein neemt. Natuurlijk, met een auto heb je meer vrijheid. Dat is ook wel weer zoiets, hè? Maar ja, vrijheid. We moeten het gaan uitzoeken. Dus dat is nog niet beslist. Het hotel ligt vast, de datum ligt vast. Dus we weten wanneer we gaan. Nu nog beslissen hoe we er gaan geraken. Maar dat komt wel. Ja, en, dat weet ik niet of je dat misschien al verteld hebt, ook het hotel ervoor, hè? Want we vertrekken dus ervoor en we gaan in het hotel er kort bij slapen. Ja. Dat we als morgens vroeg na het ontbijt al direct in de magie staan. Ja. En dat, ik weet niet, had je al verteld? No. Ah, oké. Okay. Bij deze. Dus we vertrekken sowieso ervoor. Dus niet de dag zelf. Ah, nee. Ah, nee, want anders... Moet 15 uur rijden. Ja, dat gaat eigenlijk ook niet. Maar ja, even door de verduidelijking. Ja, het wordt een leuk uitje. Ja. En ik denk ook wel dat het uitje van het najaar gaat worden. Ook hier op ons kanaal. Dus we hopen echt dat jullie er evenveel zin in hebben als wij. En nu moet ik terug gaan werken. Want dat hoort er ook bij. Ja, anders kunnen we het niet betalen. Inderdaad. Volgende keer in Orlando en Glen. We hebben ook onze restaurants al vastgelegd om te gaan eten in Disney, in Disneyland. Omdat we half pensioen hebben, kregen we dus meteen al die optie. Maar wat we precies allemaal geboekt hebben, dat gaan we al vertellen? Nee. Dat zie je wel, hè.